13 redenen om elke ochtend havervlokken te eten. 13 redenen om elke ochtend havervlokken te eten. Havervlokken zijn heerlijk, gezond, voedzaam en veelzijdig. Ze kunnen niet alleen helpen om je cholesterolgehalte te verlagen, maar ook om je spijsvertering te verbeteren. En zo bestaan er nog veel meer redenen waarom je elke ochtend havervlokken zou moeten eten als ontbijt. Heerlijk, gezond, voedzaam en veelzijdig. Havervlokken zouden hoe dan ook deel uit moeten maken van je ontbijt, samen met vers vruchtensap, yoghurt of melk. Wil je weten waarom? Lees dan verder. De voordelen van havervlokken als ontbijt. Havervlokken voorzien je lichaam van een hoop vitamines, geven je de kracht die je nodig hebt om de dag door te komen en verzadigen je eetlust. Als dit nog niet genoeg is om je ervan te overtuigen dat havervlokken geweldig zijn, kijk dan eens naar de voordelen die deze graansoort je lichaam kan bieden wanneer je hem eet als ontbijt. 1. Havervlokken zijn cholesterolverlagend. Het is niet lastig om te achterhalen waarom er tegenwoordig zoveel mensen last hebben van problemen met hun cholesterolgehalte. Dit probleem veroorzaakt bijna geen symptomen en is doorgaans het gevolg van de hoeveelheid vet die we dagelijks binnenkrijgen. Havervlokken kunnen helpen om je cholesterolgehalte te verlagen, aangezien ze een bepaalde vezelsoort bevatten die ook wel beta-glucaan genoemd wordt. Lees ook, symptomen van een hoog cholesterolgehalte 2. Verbeteren de gezondheid van je hart. De oplosbare vezels die havervlokken bevatten, kunnen je kans op hartproblemen aanzienlijk verkleinen. Je zou dagelijks 6 tot 8 gram van deze voedingsstof binnen moeten krijgen. Een half kopje havermout bevat ongeveer 2 gram oplosbare vezels. Door havervlokken te eten als ontbijt, krijg je dus als 1/3 of 1/4 van je dagelijkse behoefte aan deze voedingsstof binnen. Havervlokken zorgen ervoor dat je vol zit. Veel mensen krijgen al heel gauw na hun ontbijt weer honger en dit komt doordat hun ontbijt niet vullend genoeg is. Het goede nieuws is dat je jezelf helemaal niet vol hoeft te proppen, maar dat het al genoeg is om gewoon een paar eetlepels havervlokken te eten bij het ontbijt. Deze graansoort kan je eetlust verzadigen en te veel eten als gevolg van angst of verveling voorkomen. Lees ook, waarom heb ik zo'n sterke eetlust? 4. Geweldige bron van antioxidanten. De vrije radicalen die zich in het lichaam ophopen, kunnen een hoop ziektes veroorzaken, waaronder kanker. Dankzij de eigenschappen van meerdere van de bestanddelen die havervlokken bevatten, kun je deze vrije radicalen neutraliseren en je gezondheid herstellen. Deze bestanddelen helpen om ontstekingen te remmen, als ook om de aanmaak van stikstofoxide te verhogen en de celdeling, met name in de dikke darm, onder controle houden. Voorzien het lichaam van een hoop energie als je het 's ochtends lastig vindt om aan het werk te moeten gaan en om veel gedaan te krijgen, probeer je dag dan eens te beginnen met een kom havermout. Haver bevat namelijk enkelvoudige koolhydraten die glucose omzetten in energie. Daarom is haver een zeer goede keuze als ontbijt.
Na het eten van deze graansoort zul je scherper en opgewekter zijn, waardoor je er helemaal klaar voor bent om de dag aan te gaan. Havervlokken zijn bloeddrukverlagend. Naast de voordelen die havervlokken bieden voor het hart en het bloed, is het ook belangrijk om te weten dat havervlokken zeer goed zijn voor de aderen. De fantastische vezelsoorten die deze graansoort bevat, zijn perfect voor mensen die last hebben van hypertensie, met name wanneer je havervlokken 's ochtends consumeert. Houden diabetes onder controle. Havervlokken reguleren de bloedsuikerspiegel en zorgen er tegelijkertijd voor dat andere voedingsmiddelen trager verteerd worden. Dit ontbijt is vooral aangeraden voor mensen die last hebben van diabetes, aangezien het de insulineresistentie vermindert. Lees ook: 10 tekenen van diabetes die je niet moet negeren. 8. Verbeteren het ademhalingssysteem. Dit is een goed excuus om 's winters te genieten van een lekkere kom warme havermoutpap. Deze graansoort verzacht en verbetert faringitis, bronchitis, slijmvliesontsteking en laryngitis. Rokers, of ex-rokers, zouden er ook goed aan doen om vaker haver te eten, aangezien deze graansoort de longen zuivert. Versterken het immuunsysteem. Als je afweer aan de zwakke kant is, dan kunnen micro-organismen, bacteriën en virussen gemakkelijk je lichaam binnendringen en ziektes veroorzaken. Havervlokken kunnen helpen om je immuunsysteem alerter en sterker te maken en dit soort infecties beter tegen te gaan. Als je je dus ziekjes voelt, aarzel dan niet om een lekkere kom havermout te eten. Hierdoor zal je lichaam sneller en efficiënter genezen. Voorkomen constipatie. Het is meer dan logisch dat een voedingsmiddel dat zoveel vezels bevat goed is voor de darmgezondheid. Als je regelmatig problemen ervaart met naar de wc gaan, dan raden wij aan om elke ochtend 3 eetlepels havermout te eten bij het ontbijt, gepaard met een glas vers geperst sinaasappelsap. Hierdoor zal je stoelgang een stuk verbeteren en zul je een minder zwaar en opgeblazen gevoel hebben in je buik. Bovendien zul je zelf ook minder prikkelbaar zijn. Havervlokken zijn ook ideaal om je dikke darm te reinigen en de afvalstoffen die zich in je dikke darm verzamelen te verwijderen. Lees: een betere gezondheid begint in de darmen. 11. Havervlokken helpen bij het voorkomen van kanker bij vrouwen. Wanneer vrouwen door de overgang gaan, dan kan dit ernstige gevolgen hebben voor hun gezondheid. Volkorengranen, zoals haver, bieden in deze fase een hoop voordelen, zoals het helpen voorkomen van de ontwikkeling van borstkanker. Bovendien kan haver helpen om het lichaamsgewicht in balans te houden en chronische vermoeidheid en klimacterische klachten te voorkomen. Ze zijn vochtafdrijvend. Het regelmatig eten van haver kan helpen om overtollig urinezuur via de urine uit het lichaam te drijven. Dit voordeel is te danken aan het silicium dat haver bevat. Dit is namelijk een zeer gezond mineraal. Daarom is deze graansoort ook zo geweldig voor mensen die last hebben van vochtretentie en reumatische aandoeningen. Havervlokken zijn veilig voor mensen met een glutenintolerantie. Een van de geweldige eigenschappen van haver, die we absoluut niet over het hoofd mogen zien, is dat deze graansoort bijna geen gluten bevat.
Dit betekent dat haver ook veilig is voor mensen die een glutenintolerantie hebben. In tegenstelling tot tarwe, gerst of roggen, wordt dit alternatief goed getolereerd door het lichaam van de mensen die last hebben van deze aandoening en tast het slijmvlies in de dunne darm niet aan. Waar wacht je dus nog op? Begin vanaf vandaag elke ochtend havervlokken te eten als ontbijt.